Take your marks. Dit is dan de B-finale, dames 100 meter vlinderslag, keerpunt op 50 meter en de leiding voor Laura Wouters in baan 3, 29-43. Tweede tijd voor Jessica Velsner, derde tijd voor Nienke Jonk. En zo gaan we hier terug naar de muur, liggen de dames in de banen 3 en 4 dicht bij elkaar. En komt daar Wouters in baan nummer 3 voor de Flanders Swimming Federation opzetten. Probeert daar naar voren te kruipen, maar dan blijft het geplek een gevecht tussen Velsner en Wouters. Dan hier de laatste meters inderdaad tussen de banen 3 en 4. We zien nu de lichte voorsprong op baan 3, Laura Wouters. Dat is dan ook goed uit. Dat is het geval. 1-2-52, de snelste tijd voor Laura Wouters. Uitslag is officieel van deze B-finale en gaan we verder met programma nummer 125. En dat is de heren 50 meter schoolslag. Parazwemmers.